De Pijnboomhof in Dieren heeft als eerste straat in de gemeente Rheden de regenwaterafvoer en het riool gescheiden. Het begon allemaal met het idee voor één regenton, maar omdat die op grond van de gemeente kwam, was dat geen optie. En toen is eigenlijk het idee ontstaan van, nou, we zouden een heel pleintje wel kunnen voorzien van regentonnen of een andere manier om het hemelwater af te koppelen. Regenwater afkoppelen is een bezigheid waar de gemeente heel druk mee is. En als bewoners zelf met zo'n initiatief komen, dan is dat alleen maar fijn. Nadat de plannen gemaakt waren, werden de regenpijpen losgekoppeld van het riool. Via de straat komt het water in een aparte buis die uitkomt in een wadi. Na één nacht heel harde regenval, of overdag een harde regenval, staat die hele infiltratie vol met water. En dat zakt dus met een dag of anderhalve dag weer helemaal weg. Eigenlijk in het begin al hebben we gezegd van, het is natuurlijk leuk om als je praat over duurzaamheid, om ook zelf water op te vangen of eigenlijk op te pompen om de plantjes water te geven in de droge tijd. Alle bewoners hebben netjes dit voorjaar ook een gieter gekregen en je ziet regelmatig nu ook mensen met een gieter naar de pomp gaan en als ze plantjes moeten water geven. Bewoners van andere straten tonen interesse om zelf ook aan de slag te gaan. Nadat dit gerealiseerd is, zijn er toch al diverse wijkbewoners wezen kijken van hoe dit geworden is. En die komen natuurlijk met de vraagstelling onder andere bij mij van hoe heb je dat georganiseerd. Samen kunnen we meer bereiken. Ik moet wel eerlijkheidshalve bij zeggen dat dit onderdeel uitmaakte van een speciaal project, actie Steenbreek. Maar als bewoners met een goed idee komen en het past een beetje binnen onze planvorming, dan zullen we zeker gaan meedenken in welke zin we daarin kunnen bijdragen.